jullie kijken naar niet echt een nieuwe vlog. Maar we gaan even iets vertellen. Ja, vertel jij. Wij zijn dus bezig geweest met een serie van 7 afleveringen. Het gaat over voetbal. Wat we gaan doen in die serie is, hebben we 7 onderwerpen. Elk onderwerp is 1 video. En aan het eind van de video beslissen wij wie er heeft gewonnen. En aan het eind van de video dan... aan het eind van de laatste video dan... wie de meeste punten heeft, heeft gewonnen. Ja, en dat is een serie dus dat duurt wel een paar of 5 of zo afleveringen. Wij zijn dus 3 weken daarmee bezig geweest. We hebben 3 weken geen upload. Beetje irritant misschien. We gaan ook meer dingen doen. Rocket League bijvoorbeeld gaan we vaker doen. En ja gewoon echt dingen. En als er weer ijs is, want jullie weten het. Ik ben in de sloot gevallen. En hij is in de sloot gevallen toen. En dat was vorig jaar. We staan dus 1 jaar. Iedereen weet het bijna wel. Maar die serie dus eigenlijk is 1 jaar special. Ja, dus daar willen we jullie ook bedanken dat we... Waarom bedanken we? Dat we 20 abonnees hebben. Ja, daar zijn we ook blij mee. Maar nu gaan we voor de 30. Ja, jongens. Dan zie je dus straks de aflevering wanneer je deze video ziet. Later! Ja, nu moet ik gewoon naar.